En hier is het nog erger, dus hier komt er volledig geen bus, dus geen lijn 10. Dus dat maakt ook geen haltetaxi op de avond volledig niets. Dus hier bijvoorbeeld zijn dat huurwoningen. Dat kost natuurlijk redelijk duur. Gemiddelde van 1200 euro per maand. Bon, je komt dan hier terecht in deze woonwijk. Mooi, maar opnieuw geen enkele mobiliteit. Dus de beelden vanuit de bus zijn ook te zien. Zonder de mogelijkheid om van deze woonzone op de bus te stappen. Dus aan de andere kant van het veld kan je de lijn 10 zien, komen en gaan. Dus je hebt er zicht op, maar geen enkele mogelijkheid om op te stappen. Met 30 minuten te voet te stappen, als je goed doorstapt, naar een bushalte om vervolgens deze bus te kunnen nemen, die slechts eenmaal per uur is. Ondertussen is hier ook een tandartsenpraktijk. Ja, er is hier ook wel van alles die bijgekomen is. Hier ben ik op de Laan van Othene. Natuurlijk is een combinatie van de koopwoningen, oudere woningen, huurwoningen, van alles, maar totaal geen mobiliteit. De wijk is wel bijzonder groot. Ik ben nu maar een stukje aan het filmen om dan nog even toe te voegen ook op als voorbeeld dat men geen mobiliteit heeft vanuit een woonzone tot de bus. Dan even verder hebben ze hier wel een Aldi voorzien. Maar bon, het is niet omdat er een Aldi is dat er geen openbaar vervoer moet zijn om voor gewoon werkverkeer, sociale contacten, toegang tot de stad en noem maar op. En dan even verder staat er hier een spookbushalte. Zonder bediening, dat staat hier al enkele jaren, dus gewoon een redelijk nieuwe bushok, maar er komen geen bussen. Dat kan zijn dat dat voor een speciaal vervoer is, of een, alles is niet het klassieke openbaar vervoer. Ik ben nu nog een stuk verder, kan je wel zeggen, van het punt woonzone tot daar ben je toch wel gemakkelijk aan 30 minuten stappen. Dan moet je hier een brug over. En aan deze locatie van de Shell daar, rechtover heb je de bushalte. Dus die bus komt via de N290, dus eenmaal per uur. Die moet in principe inslaan in de woonzone voor de bediening te voorzien. Bediening voor de mensen die het openbaar vervoer nodig hebben, maar dat verandert niet. Dat is al jaren zo.
En zo, beste mensen, dan kom je hier aan deze bushalte met bediening. Dus hier heb je de lijn 10, 1 maal per uur. De lijn 50, dat is meestal een lijn die ook enkel op zaterdag is voor Middelburg station. En die bus gaat ook bepaalde periodes naar Gent. Maar in de week is er geen bus naar Gent. Geen expressbus. En dan de 607 meer als schoolvervoer.